Dit wie eerst boerenloon. Nou is de mar bij de pleats van Romke Kinderman in het Boetenveld. Zijn loon is nou natuur die er zelfs beheert. En dat is een vakkenpad, maar het lijkt hier heel aardig uit te pakken. Zorg om die hennen. Een schitterend mooi gebied. Water. Natuurlijk grasland. En ik hoop dat dat natuurlijk grasland uitgroeien zal. Tot echt hele zeldzame natuur. In ieder geval dat dat er voorkomt straks. Maar dat had hem wel even tijd nodig. Deze natuur grenst het aan die van het Frieske Geer. Het is ik maar een liedseintje rieden. En wat je dan joggen? Als ik heel eerlijk ben, ze ben al een stuk langer bezig. En ze had daarmee een behoorlijke voorsprong gekregen. En hoe mooi die gebieden ben, nee, daar ken ik nou nog net zien op. Absoluut net. En als je het ooit mij maatje dat het Wolzee is? Ik zou het wel graag willen. Maar ja, dan moet me nog wel een capaciteit gegund worden. Want ik ben nu al 65. Het begin eerder en beetje bij beetje verhoort het loonskip. Als ik zo om deze tijd om me heen zag en vooral de aangerovene kanten en ik zag wat daar aan planten groeit, bloeit en groeit, vooral bloeit natuurlijk, dan denk ik van ja, zo had ik het eigenlijk voor de geest hangen.